Kermis van start. Het is vandaag 31 juli. Dit is het Pelamaasjournaal. Komend weekend staat de eerste zondag van augustus voor de deur. Dat betekent één ding: de Venraayse Kermis is van start gegaan. Vanaf dinsdagavond konden de exploitanten het kermisterrein op om hun attracties gereed te maken voor de zesdaagse kermis. Het is de grootste van de afgelopen jaren. We hebben dit jaar 68 attracties, geplaatst over 3 à 4 pleinen. En dat is maximale attracties wat we eigenlijk toch wel kwijt kunnen. En ook wat we mogen plaatsen, denk ik. Tijdens de voorbereidingen vertelde Helene Busser, de kermiscoördinator, wat de bezoekers de komende dagen kunnen verwachten. Te beginnen met de inzegening door de deken. Hij begint bij de kerk en gaat alle attracties die zich aan hebben gemeld inzegenen. En dat is traditie, hè? Dus de shawarma-kraam doet bijvoorbeeld mee, dat vind ik altijd leuk om te zeggen. Gewoon omdat, ja, het is, hè? 'S'avonds komt de Braziliaanse band Djembe A Go-Go. Die komen echt met de dames, trommelaars, gaan door het hele centrum, treden een paar keer op, een paar keer een half uur. En proberen alle straten te bereiken. Ja, dat moet je gewoon zien. Dat is trommelen, dat zijn danseressen. Dat is zo mooi om te zien. Maandag hebben we, 's middags hebben we de kermismarkt op de Julianensingel. 'S'avonds is de kroegentocht, of ja, 's'avonds, vanaf 's middags, eind van de middag begint die al. Dinsdagmiddag is de kindermiddag hier op het kinderterrein. Dan hebben we de Clown des Alles, hè. Die was je met de opening ook, Clown des Alles. Nu staat er op de dinsdagmiddag komt ook de schminkcaravan van Karen Juwet. Die heeft van die natuurlijke producten. Dat is ook goed om te weten, denk ik, als je je kinderen vol laat schminken. We hebben nog op de dinsdagavond het vuurwerk. Op woensdagavond hebben we de loterij. We hebben prachtige prijzen, we hebben mooie reisjes en we hebben een mooie fiets. We hebben tablets, mooie microfoons. We hebben heel veel leuke dingen. Het vuurwerk wordt voor het gemeentehuis afgestoken en zal op het hele kermisterrein te zien zijn. De vuurwerkshow is goedgekeurd en uiteraard veilig. Vanuit de provincie is een adviserende brief gestuurd naar de omwonenden om de ramen te sluiten tijdens het vuurwerk. Direct na de kermis komt de commissie bij elkaar om te bekijken welke topattracties er voor het volgend jaar binnengehaald kunnen worden. Aan het eind van het kalenderjaar wordt de inschrijving voor de exploitanten opengesteld. Vervolgens begint het passen en meten voor de kermismeester om de toppers een mooie plaats te kunnen geven. We hebben 3 publiekstrekkers dit jaar. Dat is onder andere de toren die op het Raadhuisplein staat. Een toren van 90 meter hoog waar je omhoog gedraaid wordt en waar je met een vrije val naar beneden wordt gedropt, zal ik maar zeggen. Daarnaast hebben we op het Henseniusplein de Jumbo staan. Een nieuwe attractie met vliegende olifantjes waar ook de ouders mee in kunnen. Dat is soms nog wel eens een probleem met andere vliegtuigen dat de ouders er niet bij kunnen. Maar nu kunnen de ouders erbij zitten en dan kunnen ze de kinderen meenemen en een klein beetje begeleiden. De muis is natuurlijk weer aanwezig. Dat is een zeer gewild object voor het Venraayse publiek. Er komen ieder jaar weer vragen binnen van staat de muis er? Dit jaar staat hij er weer. Dus het is wel een grote attractie, maar we hebben hem graag. Dus wat dat betreft is dat geen probleem. Op de Grote Markt staat dit jaar een dartgame. Samen met het kikkerspelletje. En we hebben geprobeerd daar eens een Lucky Duckje bij te plaatsen. Kijken hoe dat bevalt. De Venraayse Kermis is dus een lang organisatorisch traject. Busser verwacht zo'n 250.000 bezoekers de komende dagen. Dat komt vooral door de speciale kracht van de festiviteit. De attracties zoals ze hier staan, dat we toch kijken dat er maar een paar attracties meer voor de ritprijs mogen vragen dan in andere gemeentes. We proberen toch wat familieprijzen te hanteren. Ja, we proberen het gewoon niet zo duur te maken. En met deze wetenschap zijn de verwachtingen hoog gespannen. Een hele mooie gezellige kermis, maar dat moet je toch zelf doen. Je moet het zelf maken, dus je moet zelf zorgen dat je er plezier in hebt. Of je nou op het terrasje zit, of dat je nou in een attractie gaat, of je loopt heerlijk rond.
Vrijdagmiddag ging de kermis van start met een woordje van kermiswethouder Aik Busser, de kanonschoten van schutterij Het Zandakker en dit alles in aanwezigheid van clown Des Alles en alle genodigden die vervolgens het eerste rondje over het kermisterrein maakten. Tot zover dit PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met morgenavond 6 uur. Zaterdag is om 7 uur het tweede deel van Toen op Servaas te zien. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Het kermisweekend gaat enorm zonnig en droog verlopen. Zaterdagochtend is er kans op wat mist. Wanneer de zon doorkomt, stijgt het kwik naar 25 graden. Zondag komt daar 1 graadje bij en maandag blijft de meter op zo'n 33 graden staan. Fijne kermisweek en tot dinsdagavond.